Ja, pegar betu an benak ad me hout ke, ag glas is uver, petram is viskap pe fast pe samo, ag set neu a renk ag was violence, an oos an modal fe vidi renket nert, fe vekere d'or. Pe de outoak, ne on kouris d'or, me pe di tindi blast. Ja, an renk ne. Ag protone don hanier, ag was viu, ag la en dren me yan hanier most gata, pel suppose mon roba brir, de rindet santel, me o peut. De laka da kwa ziu a genes kwa mizyo nou heit. Suppose ba uchanke, a me la yan ba brir se i vod beter men. Ja, ba brir i vod men de laka ne diach a divlam vel ze ogana gadi mam. Tite ya nous. Aga fura indra taya wish rent. Don hanier dre wazijin lehe dheling lau lansa da wazijin betan ba leho diblas et nesken ag mira en rachaf gam beis don hanier. Ag ren taya wish mos ag vozene dufen me beis ag la in droda drinden santel neo peit. De laka da waziu ag nesko nidju no heit. Ba brech hi voden men de laka ne jacha divlam vel zeogana gadi mam tete ya nous. Ag vozene droda taya wish mos. Drinden santel neo peit. De laka da gwaziu a ganesko nidju no heit. Ba brech i voden dreazo am bikram breidor vel veke. Ba brech i voden men de laka ne jacha divlam vel zeogana gadi mam tete ya nous. Gloria Patri et Filio et Spiritus Santo. La indra tayabish, Gloria Patri, hein? La indra. Mais tete ya nous, pegar mam na begul, ziganat bodur, hezo obedek, peter zinifidinra, tete ya nous. A rien ouzi ket, peter zinifidin de boste. Tete ya nous, nan te ya nous, tete ya nous. Avec tu fais de mossene, de zive, pe de mehova. Pe la Gloria Patri. Tu fais de tayabish. Ja oas. Hanier, ja. Hanier bidish. Pegar miwa ba pler vo glas. Pegar vena wazijin penok bij flas. A mira dei monti flas. Ja. Mira gas nei hanier mosse gam bismut. Ja, mosse ranke. Ja, wie de la Gloria Patris reke do croas. Ah, ja, tayabish, tayagras. Ja, ag dufen den bees. Bevish bismut da. Ag dufen den bees mosse. Ja, c'est la Gloria Patri, tayabish. Mosse ranke. Men que tout à fait me mestra le disconta, car disconta dos ta luis toket, dos ta lisa arbis bitek touche a corren. Toucherai au pays, soit peverco discont. Toucherai, ja. Toucherai, sans parole, toucherai, ja, toucherai. Ja, en is oblige la nana men doane que do goed, hein. Mais ba lege, suppose maar du tivis que petram de tiu vrerte ou tramp fast blerke, aga me la o gaan do servoba, ja mos vi gret. Ah ja, ja, niet met mijn straat trainen discount. Ah non. Ik kan bij mijn straat. Non. Ben non pas des. Oh, peter se ouvert même stis vandaag de mam. Peter indra o abomin wa notre Bertile me ar midisen, a on obreur trankishinen ta no ferm. A fast Peter visigoliene, wees wie glas to neubel op me schmans la on bid bij dro, we shall on de wat dro pimoch, wat dro i vrek bon bidde, wij dro den on bidde. A bivish barrein genen, a givreur goed be midisen wat te wist barreo. Nee, a gezien drach wat drola, a tu bivish de glas non, a bivish barrein. Zet heon la, o la heon Germain we vreur, a heon la Germain la oblige son koot, la heon de ziski, la heon mos pesa mot over la, kegeur goed al pareo, a heon ik wist over la, pesa rit. Nan. A mitus kun niet trave de horen dra, dra ni kin over va, de kipet wel velard, nan. Ag heon a vise ken fugeit vis goed petter dro dum katra bisodin bigish pien a val pigise o je benev dumi passer maar hoe dat geen min concert dat op der bella waardern. Ag we wischen die dak in Grenelton a heon a alle la mesje die we hadden doch heel maar van a ja me la den o kwa wakadora me cham dan better jenne. Jo zaan nu laat in de zaan wij vrek. Don de zie gestaan sa nie dat la heel. Pegar bari tout ken travel je di gut pa dum la. Ken pugli dal vele hay la. Ja. Ag vreur be midisen a wat geste bareo. Am bere bidish. En daar is ook ozanere. Ozaia. Oh, ja, oze dit het dus mevrouw. Ja, pegar me bari a guaziu lanset, a ma zupus la vi di blaset. Wel minuut je svet, o ai krestre di me a geheur le di que change juste na la toch
Agora, monio quariel de material que, ja, en dan best een mooi naar glas die buis. Hij toont hem houden. Kan hij moest ooit nu beter dat hem buis hij was toen moeilijkheid naar point en chance. Dus kan je bent hem laten iets goed vinden gaf. De gewenen la wat hij schundert. Wat hij schundert niet bis hem woon. Maar mij kunnen het goed niet vinden. Voor confiance van jou, het meest bij blijft. Maar we zien in het reden de reizen dan jou. We zien een beetje point. Dat is niet waar. Paula van mijn straat. Ja, de reizen maar ik goed. Ja. Wie dan mocht van mijn straat? Mijn nood, ja. Ja, de reizen rennen weer mocht. Als je beweren daar hoe die ze renken, hoe je een hoge change een trouwe flasje. Ja. En die doen nu met Paris, daar wonen we vroeger met Paris doen nu de oil. Peter wat die gooit wel. Een neuvel, dit misschien rustig de moed benaken daar naar glas die haar. Ja, wat ik wist waar woon kan. En wat Paris neuvel. Ja, toen was het Paris. Oh, maar toen kwam we tot, als die nou wat weer was. Toen dan heb je die dolen naar wij deden die wees waar left laten. Oi, Paris dan bouwde hij mijn standpunt bit. Dan. Heb je wat big winnen? Frans het goed als me zo'n plaat toch pas. Te gaan naar die guazou lans het betrammen die blast. Die show nu al laten doet. Te gaan en draag die blonsabre de heul. Agouzo laarde, guehene. Gat gloerolen glas kluber. Frempa nolen bandour. Protene dan hanier. Als een braaf hebben blonsabre. Te gaan was in de Paris zet de blonsabre aan de heul. Ja, en draag dat je poes. Mosrom. Oh, andere die oh, nog weer dat je bent kans bedoelen. Heb je wel beetje fareo matza? Ik meen niet wat big. Mijn man niet wat big. Ja, ik ook weer zo'n glas met nog de persen. Maar niet is deze groep waar supervision. De wat die weet, la wat doet, zoals gloeider naar sens. Wat doet de glas mijn man? Door met roer wat, bedoel wij glas, wij kwijt, wij risk. Na point bij daar. Ik wist waar wij kom. Zet we dit glas man dan drinken nee. En mam laren, rollen hij jonkie had. Oh, dus toen laten ze dat je kan worden. Crimineel hij wil weer op en baniels daar zijn mooi naar supervision of hij moet. Oh, maar is zo'n jonkie weet je dat hij moest namen. Als wij laten je rinken dan, als wij moesten deze. Dus anders kunnen we niet dat koran daar. We kunnen op de persen zo konten, we kunnen laten zien dat of doen. Als het weer mam ke. Paris waar wat is? Hoe zijn dat je de laat op de persen nu, baniels. Dat je die hebt gewoon waar supervision of hoe zijn jong. Nan die waar weet je. Dat je wat Paris dat was. Ja. Als ik naar die kregen ke. Ja, dat je wat Paris. Ja. Als je draagt maar hoeveel je wel rijdt. We peden 300 centen niet in je we peden. Nan. Maar kan più op wat is kennen nee, ik heb mijn man naar deze wel. Oh ja, en blijf aan u benetten. Maar u en die meet met deze. De hele waren de hele disken dofla. Ja, modellen hij moest real even gehoord la met een broer weet je. En men zeggen dat is gedacht is een moeder la. Ja, dus kan we ze de zijn albert. Nou, en hoe lang kan hij met de broer? Ja, nee, dat was kit. Man, wat kan op broer? Ja, die disken dus. Daar waren je betrouwen zien. Nou, het leven toch kapot. Ja, ik ben er gewoon vaak. Ik heb er een idee, ja. En ik wist om midden door van mij raar. Dus om midden, ik wist dat er wat quasi relance bemoefen. En ik was weer op Florence. Hoe zo kan je het flas? Ja, dat hoe zo de stuurde mij aan. Vast je nu wat plek weer tak, die vast is tu. Dan ben je hoe zo moesten de stuur zanto. En me vond dan de hoed wil het wat plek wend. Ja. Maar een bra wat diske daar man. Kan man, ja. Nikke selam en pis laag met diske wat daar Deze door die pis aan motor. Koude. Ja, klas door zin. Ja. We trainen op pis wie ze klas. Ja. Ja, hij naar bites gedraaid. Ja.